Dit is een videofragment bij de cursus getaltheorie. De vraag is om de grootste gemene deler van 2520 en 1100 te bepalen. We voeren eerst een deling met de rest uit. 2520 is 2 keer 1100 plus een rest van 320. Dus hier zie je dat 2 het resultaat is van deling van 520 door 1100 en de rest is 320. Nu is het leuke dat een deler van 2520 en 1100 hetzelfde is als een deler van 1100 en 320. Dus het probleem wordt simpeler. We gaan nu de GGD van 1100 en 320 bepalen. Dat zijn kleinere getallen. Weer een deling met rest. 1100 is 3 keer 320 en de rest is in dit geval 140. En wederom, 1100 en 320, daar een deler van is hetzelfde als een deler van 320 en 140. Dus we bepalen de GGD van 320 en 140. Dat is 2 keer, rest is 40. Dus we kijken weer naar de kleinere getallen 140 en 40. 3 keer 40 plus 20 is 140. Dus we kijken naar de GGD van 40 en 20. Hé, en hier zien we dat we een rest 0 overhouden. Dus de GGD van 40 en 20 is hetzelfde als de GGD van 20 en 0. En dat is 20. En hiermee heb je de GGD bepaald. En kijk nu eens goed naar de structuur. Je ziet steeds, hier met pijltjes aangegeven, hoe de getallen doorschuiven. En dat is belangrijk om te onthouden. En dit algoritme, deze manier van de grootste gemene deler bepalen, noem je het Euclidisch algoritme.